Er zijn kindjes die hun tuut of hun papfles aan jou willen meegeven naar Spanje. En dan gaan we die kindjes nog eens speciaal tot bij jou laten komen. Niet daarvoor? Terwijl wij eten, Sinterklaas, mag jij gerust dan eventjes tot bij de tafel stappen. Hè? Maar we gaan nu rustig beginnen met ons ontbijt. Goed? Hou jij daar maar eventjes rustig. Wil jij nog iets zeggen, Sinterklaas, tot de kindjes eerst? Hallo, naar de micro. Goedemorgen iedereen. Sinterklaas is heel blij dat hij vanmorgen samen met jullie hier mag aanwezig zijn. En ik weet dat jullie heel flinke kinderen zijn. En daarom heeft Piet ons tot een stuk in de nacht lekkere koeken gebakken. En die mogen jullie allemaal opsmullen.